Wanneer ben ik mezelf voorbij fietst? Ik ga er geen als ik wil. Ik kom op de site van Prama Fries. Beginnen. Nou, we hadden smoor erop. Het is gezellig, een veen. Pieter Wening hebben we nog net zien. Nee. Nee, die komt ik net denk ik. Nee. Maar toen is hij zelf voorbij om mij te leren op school. Oh. Dus ziet ook toets. Nee. Ja toch? Wel, dat zei dus toe. Maar er zit in mijn ijskool nog lekker. Het is mooi waar en ik ben mooie berichtjes aan het doen. En ik moest vandaar in het veel praten. En nou, dat is het verhaaltje. Ja. Ik fiets me elke dag voorbij. Er komt er aan wat, denk ik. Ik ben Richard Kooistra. Ik sta van Veon op de markt. Ik sta wat dingetjes te verkopen. Ja, biat is goed en zo. Boekjes. En dat soort dingetjes. Is wel best een grappig van na. Wat denk je? Een grappig van na. Ik ben met Juster zelf nog voorbij gefietst. Ja, Juster. Juster heb ik aan het fietsen geweest. Hoor je nooit wel wat over in? En wat? Hoor je nooit wel wat Ja, die schaduw hè. De schaduw heeft me voorbij gegaan. Ja? Nee, die bloedt achter.